En opwinding om een bloeiende penisplant. Voor het eerst deze eeuw heeft hij zin. Het is eigenlijk een beetje lullig, toch? Ja, of dit echt op een penis lijkt, daar kun je over discussiëren. Ooit gehoord van de penisplant, Albert? Nee, maar ik sta stijf van de spanning. Nou, dit is hem dan, de Amorphophallus decussylvae, een van de reuze penisplanten. En dit is de zeldzaamste. Hij is zo zeldzaam dat het de derde keer ooit is in Europa dat hij bloeit. En hij heeft één keertje eerder hier in Leiden gebloeid, maar dat was 24 jaar geleden. Doei! Kijk eens. De legendarische penisplant staat op het punt te gaan bloeien. De penisplant in de Hortus Botanicus in Leiden. En opwinding om een bloeiende penisplant. Voor het eerst deze eeuw heeft hij zin. Het is eigenlijk een beetje lullig, toch? Ja, of dit echt op een penis lijkt, daar kun je over discussiëren. Nou, de nieuwswaarde van deze plant is echt fenomenaal. Ik kan geen kanaal in Nederland bedenken waar deze plant niet op is geweest. Maar de topper van vandaag wordt ongetwijfeld waar ik nu naar onderweg ben. En dat is dat ik mag aanschuiven aan tafel bij het programma Op 1. De laatste keer in 1997, 24 jaar geleden, dat dit in Europa gebeurde. Dat was ook hier. Dit is de penisplant in Leiden. Ooit gehoord van de penisplant, Albert? Nee, maar ik sta stijf van de spanning. Dan hebben we de tepelcactus, zo genoemd vanwege die tepelachtige orgaantjes die erop zitten. En de sensatie in Botanisch Nederland. De penisplant staat in bloei. Na 24 jaar, beheerder Roger van der Vlugt van de Hortus Botanicus in Leiden is in extase. Je gaat er sneller van praten zelfs. Het is bijna 10:15. Welkom op 1. Maar eerst, er is een hoop opwinding in Leiden, want de penisplant, staat voor het eerst in 25 jaar weer in bloei. Ja, Hemeltje lief. Ik had dat ook niet verwacht eigenlijk. Nee, ik heb een mini-penisplant meegenomen. En bloemetjes van de allerkleinste penisplant op alcohol. Want het exemplaar waar het over gaat is 2 meter hoog. Dus die past er niet in de auto. Het probleem is dat er zitten kleine bloemetjes in. Dus wat je ziet is niet een bloem, maar een bloeiwijze. Onderin zitten vrouwelijke bloempjes. En die gaan dood voordat de mannetjes opengaan. En dat is om inteelt te voorkomen. Dus wij kunnen hem niet bestuiven. Wat wij doen is dat we het stuifmeel bewaren. Ja. En dat gaan we in min 60 bewaren totdat er een volgende plant bloeit en dan gaan we die bestuiven. Dit is hem dan, de Amorphophallus decussylvae, een van de reuze penisplanten. En dit is de zeldzaamste. Hij is zo zeldzaam dat het de derde keer ooit is in Europa dat hij bloeit. En hij heeft één keertje eerder hier in Leiden gebloeid, maar dat was 24 jaar geleden. Dus we zijn natuurlijk echt super blij dat dit nu nog een keer gebeurt. En dat we de bloem een keer in het echt kunnen zien en vooral kunnen ruiken. En nou is het echt wel een super bijzonder ding hoor. Hij is heel zeldzaam. Maar wat ik wel gek vind is dat dit ding, daar zijn er wel een aantal van op de wereld. Maar er staat hier achter mij een plant, daar is er nog maar 1 van. En daar lopen dus nu gewoon duizenden mensen langs. En niemand gunt deze plant ook maar 1 blik waardig. Maar ja, dit is de Dapania pentandra. Dat is de penisplant. Het zal wel in de naam zitten, denk ik.
Nou, welkom. Kijk, jullie nog eerst. Hallo. Kom binnen. Ja, hij stinkt eigenlijk altijd 1 dag. Dat was gisteren. En dan de volgende dag dan stopt hij met stinken omdat dan die vliegjes weer weg moeten vliegen. Dus dat is de bedoeling dat hij dus nu stopt met stinken. Nee, hij eet niet. Hij bloeit in 2 stadia. Eerst vrouwelijk, dan trekt hij vliegen aan. Dan moet hij dus stinken. En nu bloeit hij mannelijk. En dan is het de bedoeling, ja, dan bedekt hij al die vliegen met stuifmeel. Maar dan is het de bedoeling dat die vliegen dus ook weer wegvliegen. En als hij dan blijft stinken, dan blijven die vliegen maar hangen. Dus vandaar dat hij stopt met stinken. Soms wil hij nog wel eens even eventjes nog een keertje doen, maar meestal is het gewoon klaar. De bloem vonden ze zo'n apart uiterlijk dat de meneer of mevrouw die hem dan ooit die naam heeft gegeven, die zei ja, ik vind het wel op een piemel lijken, dus daarom heeft hij die naam gekregen. Maar ja, nee hoor, nee, niet omdat hij stinkt. Nee, dat zou niet zo gezond zijn. Ja, ik zeg eens zien, je denkt goed. Je hebt een hoop... Een soort van nieuwe Freek Vonk. Ja, je hebt een hoop commotie veroorzaakt, hè? Het is jouw schuld. Ja, sorry. Zullen we hem zeg maar zo meteen even aan een luikje opensnijden? Laten we zo meteen een luikje maken. Ja, gaan we even kijken of het stuifmeel rijp is. Inderdaad. Ja, dan kunnen we het even verzamelen. Ja, we gaan nu de echte bloempjes bekijken. En als het goed is, omdat hij nu stopt met stinken, bloeien dus de mannelijke bloempjes. Dus dan zou er stuifmeel moeten zijn. En dat gaan Rutmer en ik verzamelen om te bewaren. En dan als er eventueel in de toekomst nog een Decussylvae gaat bloeien, dan kunnen we die daarmee bestuiven. Kijk, het is dik materiaal. Ja, dik, hè? Kijk eens. Maar het stuifmeel is nog niet echt rijp. Nee. Nee, dus dat komt nog. Ja. Oké. Nou, mooi. Kunnen we dat mooi volgen. Maar dit zijn dus de echte bloemetjes van de penisplant. Moet je er dus echt zelf voor zorgen dat je inteelt voorkomt. En dat doet hij dus op deze manier. Tegenwoordig is het zeldzaam. Een gele jurk aangetrokken. Schitteren tussen al dat Zonpeters, Wageningen. Rond de Gaan en Paulien en Paul en Hans. Nou, om 9 uur dan komt Rutmer, dat is de vrijwilliger, die de planten heeft verzorgd. En die gaat samen met mij het stuifmeel verzamelen. En dan kunnen we het vrij lang bewaren en dan hebben we ook het geduld om te wachten op een volgende Amorphophallus Decussylvae, dat die gaat bloeien. En dan kunnen we dat stuifmeel gebruiken om die plant te bestuiven. En ja, met een beetje geluk krijgen we er dan zaden aan en dan kunnen we die plant die dus nu heel zeldzaam is, kunnen we zo algemeen maken dat het geen nieuws meer is als die bloeit. Dat zou ik het allerleukste vinden. Maar hou je die exemplaren dan hier in de hortus of gaan die weer terug naar het wild? Dat kan. We willen er natuurlijk het liefst binnen Europa een redelijk aantal hebben dat de kans op bestuiving in de toekomst ook wat hoger wordt. En mocht er vanuit Indonesië inderdaad een wens zijn omdat daar ook materiaal naartoe gaat, ja, dan gaan we dat natuurlijk absoluut doen. Want dat is het allerbelangrijkste, dat ze in Java natuurlijk volop staan. Voor meizen, als dat al binnen een maand is, moet dat dan bevroren worden of gewoon alleen in de koeling? Gewoon vriezen. Ja, gewoon hartstikke idee. Oké.
Want meestal na een maand of zo, zij is Gaat het dood? via de tijd wel meer nog halveert. Oké, ja, nee, prima. Ik denk als we het weefsel van de amorphophallus beschadigen, komen er misschien druppels uit. Ja. En dat wordt natuurlijk één plakkerige bende. Dus ik had daarom, als we dan een kwastje hebben, dan als ik het... Kijk, dan hou ik dat eronder. Er komt er redelijk wat uit eigenlijk. Ja, daar ben ik echt verbaasd over. Kijk man, maar kijk, dat is toch wel een redelijke hoeveelheid. Ja, we kunnen hem niet verder opensnijden, want dan hebben we een natte wond. Het is ook niet. Ja. Wat we hier aan het doen zijn, is het verzamelen van het stuifmeel van de Amorphophallus decussylvae. Want helaas kunnen we de plant niet met zijn eigen stuifmeel zelf bestuiven. Maar wat we wel kunnen doen, is het stuifmeel bewaren voor een toekomstig bloeiende plant. En misschien dat er binnenkort eentje in België gaat bloeien. Dus wij hopen dat met het stuifmeel van onze plant, dat we die in België kunnen bestuiven. Even kijken, jij had ergens allemaal flesjes, hè? Maar ik ben ook blij dat hij nog wel enigszins overeind staat. Op zich, de mensen, ja, het is wel, hij is al klaar nou, maar de mensen die vandaag komen, die komen dan niet echt voor niets. Als hij dan echt zo slap gaat hangen, dat die sparik zeg zo blop omklapt, dat is echt zo'n tragisch gezicht. Ja, mensen komen niet voor een slappe piemel naar de hortus. Dit is voor de plant het belangrijkst. En door dit gaat hij dus ook een hoop nakomelingen krijgen. Want niet alleen dus de plant in Meissen, maar Xavier heeft er waarschijnlijk ook één in bloei binnenkort. En dat wordt volgens mij wel een redelijk grote. Alleen het enige probleem... Dat heeft hij van mij gekregen, want... ja, dat weet ik dus niet, omdat... Ik kan best wel geloven deze zijn. Ah, oké. Ik heb ooit van deze iemand bij mij thuis stond, wat dat plat tegen opgestuurd. Oh, nou wie weet, wie weet. Iets van deze. Ja, dat zou wel leuk zijn op zich. Zo, we zijn nu een paar maanden verder, een tijdje na de grote media-hype, maar het is eigenlijk alweer zover. Het grote broertje van Amorphophallus decussylvae bloeit en dat is Amorphophallus titanum. Iets minder zeldzaam, maar wel gruwelijk imposant. Dit is de Amorphophallus titanum en zoals je kan zien is de bloeiwijze van deze veel groter dan die van de decussylvae. En dit is zelfs de allergrootste ongedeelde bloeiwijze ter wereld. Nou is deze wat algemener in cultuur, er zijn heel wat botanische tuinen die hem kweken, maar hij is zo imposant dat iedere keer als hij bloeit trekt hij toch volle zaden. Je hebt je chirurgische setje. Ik heb een chirurgisch set zeker bij me. Ik zal zo even het stuifmeel uit de koelkast pakken. Maar laten we eerst maar even het luikje eruit snijden. Waar zullen we snijden? Zie, ik denk hier zo. Ja, dat. Ja. We gaan een luikje maken in de achterkant van de bloeiwijze, zodat we de werkelijke bloempjes kunnen zien. Het is niet alleen leuk om te zien, maar dit is ook de beste manier om de bloempjes te kunnen bestuiven. Dus als het goed is nu, tenminste als het goed is, zeker weten, bloeien op het moment de vrouwelijke bloempjes die erin zitten. En Rutmer die is even aan het... het is best wel dik, hè? Het is super dik. Dikker dan de decussylvae. Ja, dit is bijna even dik als een meloen. Ja.
En dan kunnen we erbij en dan met een penseeltje en stuifmeel wat we van de botanische tuin uit België hebben gekregen, gaan we deze bloeiwijze bestuiven. En als dat lukt, dan komen er grote rode bessen in, met in elke bes 1 of 2 zaden. En ja, met een beetje geluk heb je zo maar weer een paar 100 nieuwe Amorphophallus titanum. We hebben 1 keer, dat was een aantal jaren geleden, een Amorphophallus titanum bestoven. Daar kwamen meer dan 100 zaden aan. Al die zaden hebben we bijna allemaal gegeven aan de botanische tuin van Nong Nuch in Thailand. Omdat ze die plant daar buiten kunnen kweken. En ze hebben daar een laan met meer dan 100 volwassen Amorphophallus titanum staan. En dat betekent dat er ieder jaar dus wel meerdere bloeien. Dus dat is heel goed voor de productie van de zaden. Kijk, nu lukt het. Het is echt heel dik. Dit is echt heel dik. Ja. Dus die donkere bloempjes onderin, dat zijn de vrouwtjes. Die zijn dus nu aan de bloeien. En daarbovenin zie je die kleine gelere bolletjes en dat zijn de mannetjes. En die gaan pas morgen of overmorgen open. Die bedekken dan de eventuele insecten die hier binnen zouden zitten met stuifmeel. Maar om zelfbestuiving te voorkomen zijn de vrouwelijke bloempjes dan al dood gegaan. En Rutmer en ik gaan zo meteen de vrouwelijke bloempjes bestuiven. Maar dat is niet het enige. Over een dag of 2 gaan we het stuifmeel van deze plant weer oogsten. En dat gaan we bewaren om een plant in de toekomst weer te bestuiven. Dus zo krijgen we zoveel mogelijk zaadjes. We mogen nou de hele avond aan de allergrootste piemelplant van Nederland zitten friemelen. Daar word je als botanist natuurlijk helemaal blij van. Kijk, hier heb ik het stuifmeel. En dan zou je denken dat bewaren ze op een hele bijzondere plek. Maar het ligt bij ons gewoon in de koelkast naast het bier. En dat is goed genoeg. De botanische tuin van Meissen had deze plant een poosje geleden in bloei. Dus het is heel vers stuifmeel. En dat is wel goed. Dus ik heb goede hoop dat wij daar zometeen plantjes uit krijgen. Kijk, zo gaat dat. Nee, nou ja, weet je. Al hebben we maar wat zaden. Ja? Dat mag jij zo doen als ik even deze heb. Ja, ik pak je even vast. Mag jij met je vinger gaan proberen? Zo, ik tip ze gewoon aan en ze kleven ook, de vrouwelijke bloempjes. Kijk, je ziet, de stuifmeel blijft plakken. Wat je hier ziet, wordt zometeen een mooie rode bes. En in elke bes zitten 1 of 2 zaden. En elk zaad wordt weer een Amorphophallus titanum. Dus voor je het weet heb je er zo weer een heleboel. Zo sta je dus onder toezicht oog van tientallen mensen een penisplant te vingeren. Nou, dit is op. Ja. Dus... Heb jij nog... Het will be available in the perfume shop. Ja, wat bijzonder is aan deze plant is dat hij ook warmte produceert. En dit helpt de geur te verspreiden, maar ook zorgt ervoor dat vliegen hem extra aantrekkelijk vinden. Want iets wat warm is voor insecten vaak extra leuk. Ja, daarin is het echt warm. Hieronder is hij maar 25. Ja. Dus hij produceert echt die warmte in die spadix. Ja, ja. 31. 32. 32. Hij is net op zijn warmst. Ja, 32. Ja. Bijzonder, hè? Nou, we zijn al een paar maanden verder en de bestuiving is gelukt en dat ziet er dan zo uit. Kijk, al die kleine bloempjes die we een paar maanden geleden hebben bestoven, die zijn ontwikkeld tot deze grote rode bessen. En alles bij elkaar lijkt het wel een soort enorme rode maiskolf. Nou, dat is ook de bedoeling, want in de natuur worden die zaden verspreid door onder andere neushoornvogels. En die gaan hier bovenop zitten, die plukken die vruchten eruit, die eten ze op en zo verspreiden ze die zaden over het hele bos. Nou, in elke bes
zitten ongeveer 1 of 2 behoorlijk forse zaden. Hier zitten er 2 in. En die zaden, elk zaadje wordt weer een penisplant. Nou heb je hier dus honderden zaden. Wij willen geen honderden penisplanten, want daar hebben we gewoon simpelweg de ruimte niet voor. Dus wij geven die zaden weg aan andere botanische tuinen. Er zijn er al een aantal gegaan naar de botanische tuin van Meissen in België, Brest in Frankrijk en er gaan er bijvoorbeeld ook een aantal naar Costa Rica. Nou, de zaden die we overhouden, die zaaien we en die kunnen we dan daarna als plantje weggeven. En hier heb ik bijvoorbeeld een jong exemplaar. Deze is 3 jaar oud en het is al best wel een bakbeest geworden. Maar nog wel iets wat je op kan pakken. Als deze plant nog een paar jaar ouder is, dan is het een ander verhaal. Ik heb daar een blad staan. Dat is een bijna volwassen plant. Dan moet je dat maar eens zien. Kijk, hier hebben we een blad van Amorphophallus titanum. Een plant die ongeveer, nou wat zal het zijn, 8 jaar oud is. Tussen de 6 en 8 jaar oud. En wat zo bijzonder is dat dit 1 enkel blad is. Hij vermomt zich als een boom. En dat doet hij voor een reden. Hij komt in Sumatra voor, dat is een plek waar van oudsher bosneushoorns en bosolifanten voorkwamen. En die lusten wel een sappig blaadje. En als je er dan uitziet als een boom, dan denken die beesten van oeh, dat is taai, dat is houtig, dat is niet lekker. Dus hij maakt een soort van takken met kleine blaadjes eraan. En zelfs een korstmossenpatroon op de stam om de camouflage helemaal compleet te maken. Nou lijkt het dus op een boom, maar als je erin klopt, heeft het bijna hetzelfde geluid als een watermeloen. En je zou hem dus met een keukenmesje zou hem zo door kunnen snijden. En dat geeft al aan dat je hier absoluut niet te maken hebt met een boom, maar met een enkel blad. Maar na verloop van tijd, dan sterft dit blad dus af. Hier hebben we er eentje. Dit is een andere soort. Kijk, en je ziet dat die bladeren helemaal geel worden. Hij gaat niet dood, hij sterft gewoon af. En onder de grond blijft de knol achter, die dan volgend jaar weer doorgroeit. En dan krijg je dus dit. Dus hier hebben we een punt van Amorphophallus titanum. Die is net aan het uitlopen. En om je een idee te geven, een week geleden was van dit ding nog helemaal niets te zien. Dus in een week tijd is hij zo groot. En als we hem nog een klein maandje geven, is dit puntje net zo groot als dit blad. En dat is eigenlijk op zijn minst net zo fantastisch als de bloei. Maar er gaat nog iets heel bijzonders gebeuren en dat staat hierachter. Kijk, deze punt lijkt op een jonge bloeiaar. Het is nooit 100% zeker, maar het feit dat hij een beetje stomp is, heeft onze vrijwillige Rutmer, die heel veel van Amorphophallus weet, doen besluiten, zeggen van ja, dit gaat een bloem worden. En dit is niet zomaar een bloem, want dit is namelijk Amorphophallus gigas. Dat is de 3e reuzensoort en dit is een soort die we nog nooit in bloei hebben gehad. Dus van eigenlijk alle Amorphophallus die we hebben gehad, is degene die nu gaat komen misschien wel het allerbijzonderst. Maar daar komen we later nog wel op terug.